At last, you enter the electric castle. Here, in this vast hall, where even shadows fear the light. Here, you must confront your past. If you have killed, beware the gathering of spirits, for they do fish for men. Here, the disembodied astral world becomes flesh once more. I pity the men of swords, for here, blood runs cold. Deur open. Je hebt niet gelijk een deur. Ja. Je hebt niet gelijk een deur, hè? Nee, nee. Kom op. Ik verlies je magazijn. Heb je? Ja, dit. Heb je? Ja. Dat is wel eentje mooi. Ja, daarboven op de eerste verdieping. Zal ik je even dekking geven? Ja. Daar beneden, de rest van de trap ga ik even kijken. Nou, ik weet niet of... Ja, volgens mij wel. Gasten hierboven, volgens mij zien jullie op blauw, ik weet niet zeker, maar ja, daar beneden had ik net wel blauw. Nee. Ja, beneden heb ik er 2 rode uitgeschakeld. Oh, kijk, weet het. 3. Kan ik ook binnen gaan? Gaat nu naar buiten.
Loop dood. Daar wel aan de overkant komen. Maar ik ga kijken, ik ga buiten op. Is die blauw? Dit is blauw en buiten is blauw, dus ik weet niet wat boven is. Ik ga boven. Team blauw. Blauw. Kijk uit, laag, laag. Ze zitten achter die banden. Rood. Daar achter die banden. Ik heb genoeg. Kom er nog meer? Dan. Ja, dat zijn ze allemaal. Die activaten zijn helemaal Die zijn uitgeschakeld. We kunnen proberen. Ja, die zit op geen gedaan. Ik denk dat we even 5 boven komen. Ja. Dan kan je die achterlangs naar buiten rijden. Wij gaan even verspreiden. Naar boven. Ja. Heel veel blauw hier. Dan gaan we naar beneden. Dit keer wordt dat wordt allemaal blauw, dus niet veel rood te zien meer. Om de hoek. Ja, goed genoeg. Ja. Wat wil je dat doen? Ja, om het gebouw. Behind the tires, I don't know if there's more personnel there. There are people in the next tree line. Ja. There is two coming. Ja. Hit. Sollen wir nach vorne? Komm, wir gehen nach vorne, wir müssen rüber. Ja, irgendwie mal scheiße. Nein, die zieht ja noch rüber. Bitte? Stopp. Warte noch, warte noch. Du weißt jetzt stopp. Okay. Okay, wo sitzen die denn? Ah, da hinten. Okay. Komm on.
naar gas toe. Ja, waar de fuck gaat dat? Waar de fuck gaat dat? Yep, Kevin. Jou zat toch niet? Jongen. Yes. Is dat Piro? We need a battery at the base. Blind them. Daan is reloading. Voor de tweede keer geweest. Stel het pas. 14 12 is. Dit kwam nog gelijk in. Ah, oké. Daar komt het langs. Ja. We hebben nog niet door dat daar mensen staan, dus we kijken steeds die kant op. Dus ik moet door die rest Bij Pieren gooien. Ja. Die dikke bomen, die kunnen veilig geraakt, dus ik moet zeker aan de aanvallen. Oké. Even weer die. Boom, headshot! Je lijkt terug te komen, jongen. Je lijkt terug. Kijk eens even wat je staat. Dat je snel terug moet komen, ja? Maar voor de rest ben je even vrij en doe wat je wilt. Sta je daar maar door en alleen. Gaat links. Zou je het goed vinden als we nu Daar. Ja. Ik hoor dat niet, hè? Oh, man. Ja, goed. Let him who has understanding calculate the number of the beast. For the number is that of a man, and the number is 666. Voor een taart. 1. Als je die hebben, dan hebben jullie alles. Oké. Ja. A false prophet. A false Hij prophet. loopt met zijn hekje.
Leg best wel onder vuur. Oh, wacht even, hier zit er een. Mag ik dat weer vier blijven? Ja, Piro. Ja, alleen kamer toch? Ja, kom aan de kant van de zaal. Deze kamer mee. Wat is het dit? Pas op! Single shot! Single fire! Loop aan de zaal. Hit! Go! Goed, dat er net een beetje dingen, dan moeten we meepakken of wat? Kom hier, deze kant op. Ja, maar wel deze kant. Ja, ben geraakt. Final. Ja, die 5 hier blijven. Ik denk dat we te goed bezig zijn. Die zijn naar boven. Zeg jongens, dan liggen we gewoon heel die in beneden flappen. Eerst gaan we zien waar onze mannen zitten. We gaan het even elkaar afvliegen. Boven. Netjes. Top. Ja. Wie volgt? Ja. Op. Blauw, oké. Piro. Heb ik. Piro!
Heel goed gedaan. Ik sta voor dat rode kasteel. In het gebouwtje voor het kasteel. Dus ik heb hier nog een veel allemaal hier afgeschoten. Heel goed proberen met een maat. Moet je sneller reageren. Marcel! Oh, even maar, is goed, dankjewel. Dankjewel, jong. Hey, that man don't speak, hè? Hey, Marcel, die zit moeten praten daar en hij is gehit. Kijk voor je. Kun je verder komen? We worden ingestoken, hè? We worden ingestoken. Jongen, dit is fucking hit, man. Allemaal volgens mij. Hey! Klootzak! Ja! Doe, je ziet me toch lopen, man, bro! Even normaal, man! Hey! Vuile gek, joh! Kijk dit daar. Daar twee man, Ja, daar. daar. Ja, daar. He gave chase, and even as the form of the hound came into view, Ligt maar, Holmes and I fired together, and the creature gave a hideous howl. It did not pause, however, but bounded onwards towards the man. Je hebt het weer allemaal. Holmes had emptied 4 bullets of his revolver into the creature's foot. With a fire Omdat iedereen erin is. She sheltered us in his arms. She told the Stanton's fright Wat which due to the heavy fall must surely have spent his time. steeds zoeken naar een The case hersensluitbaar met was daarin een closed. kunstblaad. Het kan aan een boom hangen, het kan ergens afgelegd zijn, dit is echt niet. Wij hebben op uur gezocht, maar niks gevonden. Dat zal ook nog, ja, dat ziet je wel van aan. Ik wil gewoon zo dadelijk, dat wil ik aan. De Alpha en de Bravo gaan onderleggen van de stad in de afvoer, dat was eerder in de hoek zijn. Dat lukt nog wel, maar dat lukt nog wel. Kan ik het zeggen? Ja, wij staan op een steen. Ja.
Ja, die komt. buiten de roos weggenemen. Het stuur er niet doorgelaten. Hij is niet naar buiten gegaan. Ja, klopt. Ik kan hem niet doorgelaten, jongens. Langer dan de kelder. De goede lukken. Dan moet je een terras in hier. Even zaten. Ja, dat mag je echt ook doen. Ligt hier geen geleidbom? Tweemaal. Altijd zo'n windje dan. Ja, altijd zo'n windje dan. Kon je niet eens een keer lezen. Helemaal nacht in die hand. Ja, dat ging eruit dan. Die nemen ook af. Dit zijn mannen, als die in de kamer komen, zien ze dan. Dat gaat mijn arm niet zo. En dan ene, ik kom zo langs schieten, ik zie dat daar zijn stand. Ik zie dat dus werken, want ik kom zo schieten. Dus papa, Mijn favoriet, hè, dus wat ik mooi, ook dikke, Jannie. Ook voor jullie, ja, maar heel goed. Ook nog voor je, ja? Nee. Ja, dat is een even lekker. Charlie, hop. Wil je dat gewoon Charlie doen? Dan? Lekker nog hop. Ja, zo. Niet klaar, niet klaar. Sectorbeveiliging, jongens, kaartje liggen. Hè. Kaartje liggen. Luchtalarm, wat betekent luchtalarm? Waar is dat voor? Dat was twee keer. Bommen. Wat betekent dat? Weglopen, man. Die kleeft niet zeggen. Wat? Ja. Weglopen, de bom gaat af. Wat? De bom. Shit, we moeten eruit.
Wacht, anders gaat er niet op de deur. Twee jongens. Die deuren zijn kort als die dingen. Ja. Dus, hand op hè. Even niet groeperen. Yes. Toch nog een flinke afstand. Blauw. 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 Fucking hell, dat is een dodelijke man, man. Zeg dat nog eens op camera. Mensen opknappen. Heel veel. Heel veel. Heel veel. Pen, peppy en koffie. Lying there, defenseless and alone. Always knew you wouldn't make it on your own. 'Cause you're just like your mother. Well, where is she now? You'll end up like her soon. 6 feet underground, loser. To watch you bleed, oh how I love to gloat. If you had any balls at all, you'd grab me by the throat. You don't even look like me, not even close. You're an aberration, some freak, I suppose. Huh? Kijk of het vanaf deze kant. Rennen, go. I had my fun, I'm going back to the place I don't call home. There's no one there who waits for me, but you won't hear me moan. My ex-wife's